Deadline Day. Dat is de laatste dag van de transferperiode. Meestal is dat een hele drokke dag voor sportjournalisten. Andor, had je eigenlijk wat tijd voor deze opnames? Ja, eens net, want het is smoordrok in Ljouwert op het JRVN. Ho. 8 seconden regel. 8 seconden regel. We moeten even de gasten aankondigen. Dat is de transfergoeroe van Friesland. Het sportjournalist van de Ljouwerter Sander de Vries. En uw eigen Roelof. Trouwens, Andor, hoe groot is nou de kans dat tijdens de opnames van deze podcast er nog bij Cambuur een nieuwe speler binnenkomt? Die kans is groot. Maar hoe groot? Dat bepraten we aan tafel natuurlijk. Aan tafel. Robin van Persie had zijn eerste oefening te pakken. Heerenveen wint met 4-0 van NAC Breda. En Henk de Jong, Henk is in paniek. Cambuur verliest voor de tweede keer op Riegen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Hoe is dit in vredesnaam mogelijk? Het is toch beskamsem? Het is beskamsem. Dus Hoekskop komt met de eerste pil. Ja, die er is nog in. Jongen, wat haal je er dan aan? Is het 2-0? Is het 2-0? Het is 2-0. Ongelooflijk. Jongen. Die spelers, die met hun beerskamje wat die jongen op de motten liggen. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. Daar in de opvallend bij Olsen en die maakt het 1-0 van Sportclub Heerenveen. Luc Brouwers! Bakket, de 2-0. Olsen maakt het die 2-0. Oh, daar hakje nee. Nicoliescu. Ja, dan bij de rechter de Colta. Als hij dit al maakt, is het heel bijzonder. En dat doet hij hier. Ja, Nicoliescu. Deadline Day zitten ze hier gewoon aan tafel. Drie sportjournalisten Ando Faber, Roelof de Vries en collega van de Ljouwerter Sander de Vries. Mooi dat je er bent, Sander. Op Deadline Day, de drogste dag normaal sprutsen van een sportjournalist. Is het eigenlijk de leukste dag? Nou, leukste dag weet ik niet, maar ik vind het, de dynamiek vind ik altijd wel heel leuk. Zeker zoals bij Cambuur. Nou is die club bij ons in handen van Jonathan Ploeg, die Cambuur volgt voor de LC. Maar ja, daar gaat Andor zo meteen wel wat meer over vertellen. Maar daar staat natuurlijk nog wel het een en ander te gebeuren. Dat hebben wij bij SC Heerenveen ook al meegemaakt de voorbije jaren. Maar bij Heerenveen is het rustig, ja. Ja, maar goed, het Atlan Boy te pakken te krijgen is, hè? Nou, Maar daar hing het alles van af. Ja, dat is hij net. Dus, nee, dus we kunnen niks melden, want we hebben geen idee. Geen primeurs? We zullen eens best dan. Ja? Hij zou hier zitten. Ja, In de week gaan we hem aankondigen. En waar is onze Laslan Boy? Nou, daar komen we haast nog weer om. Ik ben ze vervangen, zeg je nu. Eigenlijk wel. Maar ik vind het mooi dat het de best. Wat is nou trouwens het meest opmerkelijke transfernijs ontnota? Ik heb een paar dingen opgeschreven, jongens. Een vraagprijs van 50 miljoen voor Joey Veerman. Justin Bijlo toch net naar Southampton. Arie van der Heijden naar de Graafschap. Of toch Floris Smant naar Zweden. Wat is het meest opmerkelijke? 50 miljoen voor Joey Veerman? Ja? Nee, vind ik niet opmerkelijk. Nee, Floris Smant naar Zweden. Nee. Want we hier nog hier toch dat Boetenpost willen zoeken. Nee. Nee, Oh, Doog. nee. Dat is die enige. Ja, oh ja. Maar is er Maar je nog hebt al hier een hege hoed op van Floris Smalt, hè, Sander? Ja, ook wel toch? Hoog Nou hoedje. ja, hij zat niet in zijn beste periode bij Cambuur, dat kunnen we wel klopt. vaststellen. Dat klopt. Maar ik denk, om hem erbij te hebben, is het toch nog wel een bruikbare verdediger. Het is buiten post vind ik wel een beetje laag aan. Je kijkt alsof je water ziet branden nu. Een klein bolhoedje. Nee, ik vind gewoon... Nou ja, ik heb het wel goed Dat zo. is Floris Smalt niks. Nee, opbouwend zeer matig. Maar goed, oordingen, opmerkelijk transfernijs. Nou ja, wat je van Bijlo zei, dat was natuurlijk dat heb je continu in elke transferperiode heb je wel een paar van dit soort voorbeelden natuurlijk. Dat een deal was bijvoorbeeld ook met die spits van Go Ahead. Die was al gekeurd bij Barnsley. Die hoefde alleen nog zijn krabbel te zetten. Die was al op het trainingsveld daar. Ja, en vervolgens slaat de twijfel toe en keert die onverrichte zaken weer naar Deventer. Ja, dat zijn op zich natuurlijk wel leuke verhalen om te volgen. En nou is hier de tredde spits van Go Ahead Eagles. Ja. Die hier al op X al een vliegtuigje del zetten. Maar doei, ik ben weg. En ja, nu moet hij weer terug. Ja, de concurrentie aangaan met Milan Smit. Want Milan Smit toch natuurlijk van ik een concurrent minder. En die had nou gewoon fjouwe centrumspitsen. Jongens, de stellingen. En we beginnen met Roelof voor deze keer. Een Cambuurstelling voor die. Zo. Henk de Jong is in paniek. Ja. Ja, zei Roelof. Sander, Ion Nicolescu is een betere spits dan Daniel Karlsbak. Ja. Ja, Andor, ik denk dat Mark Diemers nou al speed had van zijn keuze van Cambuur. Dat hij al een vreedjoen had wel. Maar Maar nee. noteren een ja? Nee. Oh, een nee, toch een nee. Roelof, Levi Smans met Dennis Bergkamp vergelijken is eigenlijk helemaal net zo raar. Absoluut niet. Nee.
Is net raar. Oké, dus ja. Cambuur, Andor. Cambuur maakt er echt alles ontwan om Van der Water een RKC te verhieren. Ja. Ja, en de les is van Sander. Ik denk wel dus nood Van Persie trainer is, wat wie van Wonderen eens een saaie trainer. Doe je dan op het voetbal of op de interactie die wij als media Het voetbal. met hem hadden? Let we door het voetbal, hè. Ja, dan wel. Dan wel. Maar als mens? Ja. Ja, maar als mens? Nee, als mens. Nee, als mens niet. Ik Nee. vond Kees van Wonderen echt een prima kerel. En die persmomenten was hij ook altijd zeer op schik en professioneel. Ook toen de stukken bij mij in de krant wat vinniger werden. Dat heb ik altijd wel enorm aan hem gewaardeerd. En ja, dat moet je natuurlijk met een Robin van Persie nog wel afwachten. Het gaat nu allemaal goed. Het is een beetje een soort summer of love bij Heerenveen met de trainer. Oh, Maar was dat wel om Van Persie aan zijn eventjes kritisch te beschrijven? Nou ja, ik heb het ook afgelopen vrijdag ook gezegd. Ja, als hij ook 4 keer verliest, dan staat dat natuurlijk ook in de krant, zoals jullie dat ook bespreken. Dat lijkt me niks raars, toch? En vond hij ook logisch wat Ja, dat zeker. betreft. Maar wij hier van een mooie vergadering met de sportredactie. En Arjen en Anders ziet nogal op een lijn dat zij vinden dat Van Persie, we kunnen het misschien beter zelf zeggen, niks zaait. In zijn interviews. Nou ja, daar heeft wat channelitten op X. Ja. Het riool, zat Geert van Toen dat altijd Ja. zei. En toen hield er een paar stellingen. Ja. Wordt het Mickey van der Hart of Andries Noppert? Nee. Dat ga je zien. Ja. Wordt het Broude of wordt het toch Denzel Hall? Ja. Dat ga je zien. Wordt het Karlsbak of wordt het Nicolescu? maar oké, dat maar ga ja. je zien. Maar hij Goed. heeft van tevoren gezegd dat hij niet zoveel over Nee. de opstelling wil prijsgeven. Dus je kunt ook zeggen dat jij naar de bekende Nee, weg vroeg. dat klopt, dat ik is vind ook dat zo. hij ons wel meeneemt in zijn plannen. Als je vraagt van, hoe wil jij je opbouw verzorgen? Dan heeft hij daar, vind ik, een steekhoudend verhaal bij. Als je bepaalde spelers uitlicht. Hoe vind je de ontwikkeling van Espen van E? Hoe vind je dat Ilias Seboui zich verhoudt ten opzichte van Danilo Alcayet? Ja, ik kan daar mijn kranten wel mee vullen, eerlijk gezegd. En hij neemt dus echt heel serieus. Hoezo? Nou ja, bij jou om ik wel een beetje advies. Oh ja, Dat is- dat is- jij dat doet is- op, dat neemt hij over. op de TOS. Op de TOS ook, Ja. inderdaad. Ja, zo we hier natuurlijk vreed het passapraatje maar van Persie. En toen hier dat hij door dat het publiek zo belangrijk is en dat ze dan richting de Nieuw-Noord aanhangspelen en dat ze volle energie houdt. Dus zij harste dan ik rekening maar in de TOS. Nou ja, ziet hij een beetje. Nee. Ik zeg maar, zoals dan ik ongeveer de Luc Brouwers. Van oké, als die TOS is, wat er gebeurt, als die TOS winst, maar als eerste ervan kiezen, tweede held richting Nieuw-Noord spelen. Nou, zei hij, dat neem ik mee. Dat is ja. toch mooi dat hij ons serieus Eigenlijk, neemt daarin. de sleutel van de overwinning die begon bij Roelof dus. Maar- Ja, wij- maar ik vind wel- dan brengt het een beetje van, als een soort van verrassing. Van, hij neemt u serieus, want dat is voor die redelijk nee. Nou, maar zo Kees van Wonderen nam uw advies, of mijn advies, hoe het Brouwer die op basis ik hoor. En dat Ja. had Van Persie nou ik dien. Maar de TOS. En Maar deze TOS is toch ook wel zo Brouwer. oud als de weg naar Rome, jongens. Je wordt altijd in de tweede helft, dan word je naar het fanatieke gedeelte voetballen. Ja, ik vind Van Persie wordt wel wat op een sokkel zet. Ja. En wat Sander zei, hij doet het onnota keurig. Ja. Vooral dat de swing weer in de club zit. Echt de complimenten. Maar inderdaad, hoe die opstelling, dat filmpje van Roelof. Ja, wees wel fans die willen weten waar de rechtsback is. En wij kunnen wel zeggen, ja, wees wel, wat interesseert u het? En ik snap ook wel dat je net elke positie prijs jouwen. Maar kom op, de keeper. Dat weten we toch al een jaar. Door daar net zo moeilijk worden. Je moet en dat geldt ook voor Lars Lamboy. Daar was toch wat aansnog hoe haar. Wij praten met Van Persie, wij praten met Lamboy. Omdat wij een beetje de spreekpop is het woord weer van de achterban binnen. Wij willen ding brengen om de achterban, de fans informeren. te Ja, informeren. En dan denk ik. Hij is de spreekpop van Henk de Jong, Arjen de Boer. Maar wij binnen een soort van doorgeefluik, een kritisch doorgeefluik. Van bijvoorbeeld Henk de Jong of een Robin van Persie. Maar het is wel grappig, want Van Persie is natuurlijk wel een beetje een politicus die heel volle site en net zo volle site. Maar tussen de regels toch zou hij echt wel interessante dingen. Ja, ik zeg net dat hij geen interessante dingen zei. Maar ik denk wel, ja. Hij is landelijk wel een beetje op het, dat voel me ik wel op bij de laatste wedstrijd. Ik denk, nou, jeetje. Alles wat hij doet. Al positiviteit Ja, bij de precies. denk, nou, dat valt ook wel weer wat En mee. dan ik is het heb goed zelf dat eigenlijk, juicht. jongens- Nou, dat denk ik, ja, oh wow. Nou, Ik heb zelf ook een beetje het idee van, het is net zozeer volle beter als vorig seizoen, maar het is vooral leuker om naar te zien. Ik vind het wel beter. Ja, tot nu toe wel. Ja, ik vind 3 het wel wedstrijden, beter. maar toch. Ja, ik heb wel echt veel meer het idee
Dat je een spelopvatting ziet met een verdedigers die doorschuiven naar het middenveld om een man meer te creëren. Maar is het echt Middenveld. beter, jongens? Want die Ja, eerste vind ik wedstrijd in Ajax werd een zeer matige vertoning. De uitwedstrijd in Ajax. Vervolgens Utrecht een hele minne eerste helft en een goede tweede helft. En nou in NAC Breda. Ik werd een minne eerste. De net via. Ja, maar tegen Ajax En een knappe tweede helft. ik vond het tegen Ajax helemaal niet zo slecht. Want ik spreek dan ook met die collega's die Ajax volgen. En die zeiden ook van zo, nou, dit is de eerste keer dat Ajax echt op eigen helft wordt vastgezet. Dit is de eerste keer dat een ploeg die tegen Ajax, ik weet, ze hebben niet tegen PSV Feyenoord gespeeld, maar die echt onder de opbouw van Ajax, of onder de druk van Ajax uit kan voetballen. Ja. En ik zeg niet dat het een hele goede wedstrijd was, maar ik vind het wel beter dan vorig jaar. En Van Persie zei toen die minne eerste helften, dat die goede tweede helft het gevolg is van de eerste helft. Volgens het nog? Nog één keer. Ja, ik snap wat je bedoelt. Ja? Ja, nee, Hij zei dat ze toch het druk zetten. Wat ze dan in de eerste helft toch vooral redelijk heeg druk zetten. Dat de tegenstander gauw wurg is. Dat ik waarom kregen hier van FC Utrecht in dit geval. En dat wie nou ook wel weer een beetje te zien. We toch Jervin in de eindfase energie oer had om de ploeg de tegenstander kapot te spelen. En dat gebeurt het in NAC. Eerlijk zijn, ik ben wel bereid. Omdat het op langere termijn niks is, want er binnen maar 2 wedstrijden. Maar het gebeurde wel. Ja, even wat hoor, Roelof. Oh, er was nog wat steeds. Nou ja, we kunnen wel gewoon vaststellen, het zit Heerenveen ook niet tegen. Nee. Ik bedoel, Mickey van der Hart in één keer met een wereldredding. nou ja, geweldige redding. NAC Breda had zomaar 4 keer kunnen scoren in het Abelense stadion. Op 0-0. Ja, nou ja, ze hadden in de tweede helft, toen stond al 2-0 een keer een bal op de paal. Ook, Ja. en tegen Utrecht, goal afgekeurd 0-2. Dan zit je er ook anders. Dat zijn ook dingen die Van Persie overigens zelf ook erkent. Dus het zit niet tegen. Maar ik zie wel eigenlijk vanaf de start van de voorbereiding wel dat er ergens naartoe wordt gewerkt. En daarin zie ik ook wel de progressie, eerlijk gezegd. Ja, nou ja, Roelof, die weer is naar oude na deze 4-0-winning natuurlijk in extase. Kan ik me intinken. Hè? Dronken van geluk. Ja, en dan moet je naar oude in, moet je natuurlijk Robin van Persie interviewen. Ja. En dan zie je in beide wel eens wat gekke dingen. Nou, laten we even laten we even het interview tussen Roelof en... Maar was deze instad met het jongen, dus maar ook goed naar die instad apparaat. Wat Nou, was dan? hoe moet ik net is dat praten? Het gong, zo Jervin scoorde voor jou doelpunt, maar ik vond persoonlijk het mooiste moment het paasje van Levi Smans op Mats Keulet, die vervolgens de bal op de peel kopt. Maar dat paasje weer heerlijk. En daar begon Robin van Persie hoor. Ja, nee, daar kan ik heel erg van genieten. Het was echt een wereldbal. Het is een beetje een Bergkampiaanse bal. Bergkamp had vroeger ook, zo'n tijdje geleden inmiddels, maar die had ook van die ballen die hij dan gaf. En dat je pas 2 seconden later zag van, oh ja, dat is de bedoeling erbij. En dat was ook zo'n bal van Levi, dat hij hem heel goed in de ruimte gaf. Prachtige loopactie van Mats. Die telde ik al. Want Mats kan ongelooflijk goed koppen, hè? Maar dat wist hij wel. Dat wist ik niet. Ja, echt. En ook heel goed ingooien was me opgevallen, wist ik ook niet. Ja, zeker. Ja, dat is ook wel leuk dat dat dan uitkomt. Dat je vanuit een ingooi dat je dan scoort. En, Die handdoek is ook jouw idee? nee, maar dat vond ik ook wel weer grappig. Want ik snap hem op zich wel vanuit een inworp. Alleen ik begrijp hem niet heel erg vanuit een corner. Dus dan ga ik, Denk je het ook, hè? dan ga ik nog wel even vragen aan Mats wat daar nou de bedoeling van was. Ja, toch lekker dat Levi Smans vandaag heeft vergeleken wordt met Van Persie en Bergkamp. Laten we daar maar mee afsluiten dan. Nou ja, Bergkamp dan vooral. Dat waren echt Bergkamp Je paasjes. wil door dat we jou met de spelen vergelijken. Hè? Nou ja, ik heb met Bergkamp mogen spelen 2 jaar. En zo voelde dat ook wel echt. En laten we hem maar echt een Bergkamp paasje noemen. Ja. Levi Smans, dus de nieuwe Bergkamp van SCRV. Voordat hij nog gewoon KKD, VVV Venlo en nou Bergkamp. Ja, ik zeker. word daar gewoon heel gelukkig van, zo'n paasje. En ik vond dat hij goed inval. En dan winnen ze met 4-0 en dan is alles goed. Dan is zelfs de handdoek met een ingooi is zelfs een opmerking waard. Nee, zo die nuance wat Sandro ombrengt, het zit inderdaad momenteel heel erg mooi. Of heel erg, het zit best wel mooi. De vraag is dan altijd, not Jervin, zo'n oerwinning, ik uitwong hier, als het net mooi zitten hier. Dat maar we nou op een lange termijn een beetje afwachten. Maar ja, ik vind hem dan in de presentatie, nice aan wedstrijd, is hij gewoon relaxed. En er komt er ook nog eens een keer bij dat het natuurlijk een hele goede voetballer was staat. Dus dat is wel een plus. En dat straalt gewoon op de club aan. Ja, zeker. Verleden week trouwens zien we zijn dat Lars Lamboy onder deze tafel zit te zoeken. Nou, maar mooi de stoot. Ja, tweede keuze, Sander. man. Ja. Maar Sander nam Wossie telefoon op. ja, zeker. Oh, ja. Maar goed. Ja, Jij krijgt maar zeggen om het te pakken, of niet? Hoe vaak heb je het geprobeerd vandaag? Vooral nou in de weekend. Als het weekendbakker optelt, dan denk ik dat het wel richting de... Alleen telefoontjes stik als zo'n 8 binnen. En nooit te pakken gekregen? Nee, ze noemen dan eens een heel kwaad appje van dat het heel druk is. Maar eerlijk is eerlijk, hij had het echt mooi druk. Want ik heb even de namen erbij pakt, jongens. Jongens die er net mee binnen. Milan Smit, Daniel van Kaam, Uldrikes, Breij, Sekou Silla, Wormgoor, Milan de Koe, Vincent, Pichel, oftewel Pichel, Yannick van Os, Floris Mann, Marco Tol, El Hilali, Leon Bergsma, John Lee van der Meer. Dat ben er in totaal 14.
De binclubs die denken dat je met dit elftal kampioen wordt kunnen. Maar goed, die flessen wijn die zit nou in elk geval nog op tafel. Die is dissen, want we moeten er toch van uitgaan. Ja, Milan Smit, boven de miljoen of onder de miljoen? Ja, dat is wel het vorige week. Ik ook hier. Tels de bonussen mij, dan komt ze boven. Tels de bonussen net mij, dan zit eronder. Dus Ding het van die bonussen al. ik weet net hoe je hem het definieert had, die weddenskip. Maar als Lars na je week komt, want nou ja, mij we dat zissen? Dat blijven ze even. Nou, dan in principe komt Lars Lamboy na je week. Want we hebben vorige week hebben we zijn. Het is een man, een woord. Lars Lamboy, ik heb nou zeggen, zit je na je week gewoon aan tafel. Kijk, zelfs dat hij dat vriendenweekend zijn. Dat hij, toen zei Nee, hij ook, maar ik nou ben had hij een natuurlijk man. heel druk, want toen wist hij waarschijnlijk net dat het de deadline weer van de transferwindow. Nee, maak hem op, hè, jongens. Ik vind het, sorry hoor, maar ik vind dat, ik heb me daar kapot onergeren. Dan zeg je tegen een, zie je het in het programma, ik kom. En dan zie ik nog van, nou ja, het is transfer deadline day en dat hier wel terug en weet ik veel wat. Dat vind ik me al, had hij dat toch hier. Want je die afspraak, die had hij Arjen zei ik wel- denk in juni maken. Ja, Een man, zei- een man, zei een woord, iets. een woord. Ik kom. En ik snap de argumentatie wel waarom hij er net is. Maar zeg dan niet, ik kom. Nee, dat wie ik via de Wutvierde natuurlijk, hè, via de commerciële man bij Cambuur. Want Ja, ik via heb de- net zelf van de lijn hoor, want ja, dat gaat dan het gaat altijd via de perscontact. Oké, nou ja. Want ja, je- ik hou er gewoon niet van. Als je zegt dat je komt, dan mag je komen. En dan mag ik je vind ik- de bin verzachtende omstandigheden, want het is, nou ja goed, er moet er nog misschien wel Ja, maar spelers dat bij wist hij toch van tevoren? Ja, dat klopt. Dat hier die van tevoren witte kennen. Ik vreeg me al, had hij dat wist op het moment dat die afspraak maken is in Oké, juni. als je zegt van, ik had het even niet door. En ik net al ging komen. Oké, nou is een oververhaal. Maar goed, hij had het druk en juist kwam het nijs, snijn wie dat er een nieuwe spits, een nieuwe verlosser. Ja. Jonathan Afolabi, 24 jaar, komt van Kortrijk. Is hij de nieuwe El Salvador? Nee, dat denk ik net. Nee. Nieuwe Hij had, Betsy? De nieuwe Robert Muren? hij had in Ierland een heel soort doelpunt maken. Al een jelle hier in België net zo bot. Het is een lange spits, 1,89 meter, een beetje slungelig. Had ik hem zei, het profiel, ik ken natuurlijk hier en daar even jet wat voor speler het is, dan die het mij een beetje denken aan die Uchebo van VVV, weet je hem wel? Zo'n slungel. Zo'n lange slungel die het soms in staat is tot magnifieke dingen, maar soms ik Weet je, echt blauw en erg. ja, hier, precies. kind. Soms ik denk dat je denkt, oh, is, Klinkt als een Cambuurspits. Ja, nou ja. Een collega van me, die had contact met een Belgische journalist om ook te vragen van wat voor type halen we hiermee binnen. En die zei van ja, het is een soort Romelu Lukaku, maar dan ja, wel minder goed. Laten we zeggen, ja, Euroshopper Lukaku. Alleen hij heeft één probleem, hij scoort hier nooit. Dus hij was derde spits, veel succes ermee. Dat kreeg hij toen. Toen dacht ik van, ja, nou een beetje sceptisch eerlijk gezegd. Ja, we hebben straks wel zeg een dat nieuwe wel. Lukaku en Doku in de aanval. Oh ja, dat is ja, wel lekker, ja. de Belgische Tour. Ja. Ja, zeker. Ja. En hij had hem zelf ook vergeleken met Lukaku, zeg ik in een jeder interview. Dus tenminste even eerlijk, ja? qua stijl. Dus het maakt het mij wel heel nieuwsgierig. Ja. Ja, maar even eerlijk, hè, want je weet al heel lang dat Milan Smit voortgaat. Allereerst, die zit bovenaan het lijstje, bovenaan het to-do-listje. Milan Smit, wat voort. Ja. Je hebt een poeder maar yield. Laten we er van nu gaan, gemakshalve, mijn bonussen, meer dan 1 miljoen. Gaat Ja. ook wel wat vanaf. Ja. Ja, gaat En veel ik- vanaf hoor. Daar gaat veel vanaf. Want ze hebben ook nog, net zoals Bangura, met zo'n spelersfonds waar nog aan afgedragen moet worden. Collega Reon Boering geeft er morgen een verhaal over. Plus, je hebt natuurlijk te maken met gemeenten die ook... Eisen heeft gesteld. Exact. Ja. Dus er zouden nooit 1 miljoen over. Dus ik weet niet wat je met een flesje wijn wil doen. Inclusief bonussen, geen miljoen? Maar, nee, dan niet. Nee. Maar Nou, minder dan de helft? transfersom is mijn bonussen wel meer dan 1 miljoen. Exact, maar Alleen wat je echt ervan wat overhoudt. Sander bedoelt, er gaat een heel soort naar inderdaad investeerders in het spelersfonds. Er gaat een hele hoop naar voormalige clubs, waaronder de sportclub Jereveen, werd Smit nog een ierspeler had. zaakwaarnemers, spelers. Zaakwaarnemers, et cetera, de solidariteitsbijdrage. En er gaat inderdaad nog wat omdat Cambuur van de gemeente een opleiding kregen had, dat ze altijd zo gauw mogelijk aflassen matten op die lening. Dus daar gaat ik nog wat van. Dus ja, Nou, ik zal de liefst net een keer er even bij pakken voor onze weddenskip. Ja, net op maar een peer ton hoer. Een peerton. Maar goed, dan heb je in elk geval wel wat te besteden. En dan Ja. kom je dus bij een Nigeriaanse spits die bij KV Kortrijk gewoon de tred op de Hij vierde heeft hem nu spits al is. afgeschreven. Ja, is het dan niet... Dan heb je de Nou ja. hele listjes net op Wij water, of hebben wel? natuurlijk, nou ja, je kan je listje wel op waarde alleen nog het Dat is feit, die allofobie, of hoe heet de beste man? feit is natuurlijk dat Afolabi we net in bovenaan. de laatste weken van de deadline van de window zitten. Dus dat al een heel soort van dat listje misschien naar een oren clubtagje in binnen. Ja, maar je kent het Plus, toch van je u hebben- dat hij voortgaat, Milan Smit? Ja, maar Cambuur is net in de positie om voor te financieren, zodat Jereveen dat wordt die had. Maar als zij het, Jereveen kan hem meer permitteren financieel zoen. En ja, Jereveen wist gewoon zeker dat Saroui wel voortgaat. Maar ja,
Smit, dat moesten we alleen maar afwachten. Dan snap ik wel dat Cambuur net 4 ton delheid. Wilt Smit nog net verkocht is. Dus ja, logisch dat ze daar op wachten hadden. Dan minder dus al een heel soort spelers die op dat lijstje staan, hebben wel een orenclub. En dan doet blijken dat spelers die op het lijstje staan misschien toch net helpen binnen. Zoals we hebben het vorige week over gehad. Alexander Alholmström. Stier echt boven het lijstje. Maar ja, is dan toch in deze window net helpen voor Cambuur. Ik moet die even onderbreken. Oh, Want het is de tijd voor, jongens. dan zit ik in San in Holland. Ja, sorry. Informatief. Maar je Nou, hing aan je eerst. lippen. En dan Het bloedstollende speeltje. Nou, start er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, waar heb ik weer aan de telefoon? Dat is natuurlijk de vraag. Jim weet het alle jaar net. Hè? zit de stem vervormen er dit keer de wel. stemvervormer Kun je zit even erop. checken of dat wel... Nou ja, die zit er zeker op. En Jim mag je vragen stellen. Die moet je alleen nog beantwoorden. Maar ja en mij nee. Nou, Sander, aan jou de eer. Ben je een voetballer? Nee, geen voetballer. Ben je een clubbestuurder? Nee, Bewist al een Fries. dat zeker. Nou, nog één rondje, jongens. Nog één rondje. Ja, rondje, hoe za? Ja, dan wordt het te lang. Ja, het wordt het. Wat toch maar. Ben je een zaakwaarnemer? Hij werkt in het boeteloon. Hint. Roelof? Top is Roelof. Geen voetballer? Een trainer? Is dat een voetbaltrainer? Ik ken het al. Andor. Ik ken het al. Ja? Ja, ik ken het al. Nou, zeg het maar. Is dat Sipke? Hey, mooi, Sipke. Mooi. Allereerst Sipke Lokweenske, maar die geweldige 3-0 overwinning op Manchester United. Op Old Trafford. Ja, hoe bevalt het eigenlijk in Liverpool? Nee, dit is een geweldig werkje. Hè? Als voor een van de grootste clubs in de wereld of in de Premier League werk je meest. En met alles erop en erom, maar de faciliteit, maar de spelers, ja, dat is, maar de wedstrijden, ja, supermooi. Ja, en hoe wie dat juist op Old Trafford? Ja, als je daar winnen, dat is geweldig. 24.000 mensen. Het is een beetje, ja, dan kun je het vergelijken met Feyenoord Ajax Nederland. Ja, bij de grote rivaal 2-0 winnen, dan kost in ieder geval mijn goed gevoel naar huis. Ja, nou, dat kan ik me intinken. Ik krijg wat oors als Volendam, denk ik. Hè? Maar van, ja, er is nou 3 wedstrijden spelen, nog altijd het volle pond. Wist je eigenlijk al wat herkend in Liverpool? Of kies nog vrij anoniem hoe stritten? Ja, dat is het voordeel van assistentwezen en geen ex-voetballerwezen. Dat is de redelijk anoniem hoe stritten kist. Ja, want laatst niet in wegcontact. En toen zei dus van, ja, ik moet nou voort, want ik ga nou naar Anfield. Begint dat al wat te wennen? Ja, het is natuurlijk, we hadden het wel eens eerder gehoord, het is natuurlijk nou onderdeel van mijn leven. Hè, dat je gewoon naar je werk gaat, dat je naar de wedstrijd gaat. Maar ja, dat de eerste keer komen en voor de meesten, het is een geweldige ervaring. Als je het stadion binnenkomt als You Never Walk Alone jongen in het begin. Ja, dat is, was het alleen nog maar van televisie koers. En nou zit er middenin, het is een geweldig mooie ervaring. Ja, Wie is er al als beste eigenlijk? Bij Farras de ontwerpjongens, wie is er al eens in het stadion bij Anfield bij de Stad West? Nee, ik weet er nog nooit West. Dus die eerste competitiewedstrijd van Vliende Wieken thuis, leuk weer dat, hè? Ja, Brentford. Brentford, ja. Brentford thuis. Hè. Hier natuurlijk al wel een wedstrijd, een oefenwedstrijd daar spelen. Ik voor de volle bak en die weer goed verkocht. Ja. Maar de spanning van een competitiewedstrijd of in ieder geval waar het erom gaat, is natuurlijk altijd indrukwekkender dan een oefenwedstrijd. De oefenwedstrijd bij ons is prachtig mooi, maar als je de eerste competitiewedstrijd daar speel je mee, dat is geweldig mooi. Dus daar is die tunnel en daar zit dat logo van Liverpool FC zit erboven. En daar is de trapje naar beneden en daar is de Gary en de pacemakers. En dan, hoe is dat? Piekenvel. Ja, zeker is dat is zeker dat kippenvel. Maar dan ga je weer naar de orde van de dag en dan ga je ploeg samen met de rest van de technische, medische en fysieke staf voorbereid op de wedstrijd. En ja, daar maakt de knop weer om. Is dat 10 seconden genieten en dan is het wel klaar? Ja, maar dat is meer werk. Hè. Zodra het fluit wordt, dan moet er gewoon gepresteerd worden. Dan moet ik goed opletten. Dan maakt de hoofdtrainer zo goed mogelijk ondersteunen werk in. En dat is natuurlijk de kerntaak van mijn werk. Ja. Had ze trouwens geen telspeed van horen dat ze het EK om die voorbij ging litten mast? Want wie is natuurlijk ook assistent van Ronald Koeman. Ja, nee, ik ga op dat stuit weer natuurlijk een moeilijke beslissing. Als je de kans kreeg om bij Liverpool assistent te worden,
Dat wie geen moeilijke beslissing. Dat wie natuurlijk een makkelijke beslissing. Maar het EK vollitten, het EK in ieder geval het eerste EK al bereiken. En dan jezelf ook mentaal klaarstomen voor de simmer om in Duitsland te kunnen presteren. Ja, dat er in één keer voortvalt op dat steut vond ik het jammer. Maar achteraf had het gewoon een hele goede keuze geweest. Ik voor het gezin, de rust, ik even in huis. Dat je geen... Waardoor zie ik mijn vrouw steeds met heel veel dingen regelen maar richting het boeteland. Nou hebben we het mooi samen doen, kind. Ik heb me rustig voorbereid, kind, op Liverpool. Ik heb mijn ding daar doen, kind, qua appartement, nu zie ik je meesten leren kennen. Ik niks van de voorbereiding mist in Liverpool, dus dat is achterin had het gewoon een hele goede keuze geweest. Ja, maar met die wie natuurlijk wel Europees kampioen worden. Dat ben niet meer, Nadia. Nou hast dan natuurlijk Sipke bij je Feyenoord in de Nederlandse top werken, Champions League spelen. Nou die eerste man in Engeland. Wat ben nou de grootste verschil met Liverpool en het werkje in de top in Nederland? Als je het dagelijkse werk steeds, maar dat is net zo verschillend. Als naar de grootste verschil, als het puur hoe de eigen club, ja, dan is het natuurlijk, als het naar de faciliteiten dat is groter. Als naar de competitie dan vol dat het tempo echt hoog leidt. Hè. We hadden aan de eerste bij Ipswich uitspelen en dat is dan een promovendus die 2 keer achterkwam gepromoveerd is, maar dan zit er terug toe het meest in dat stadion die zoveel energie jou ondertussen. En dat gewoon geen makkelijke wedstrijden binnen. Hè. Het ben fysiek bijna al je sterke spelers, het ben al je snelle spelers. Dus als puur naar het tempo denk ik van de wedstrijd dat het hoger leidt. Puur recht op een eigen spelers. We hebben al je spelers van een dusdanig goed niveau dat je elke dag genieten is. Ja, en wie dat dan dienkaar om Soboslai wat meer op een linkshalf te zetten in plaats van rechtshalf? Want toch het al is wel van de betere stier ten opzichte van Manchester United. Denk ik wel. Ja, dat wie wel een verrassing voor ze. Vooral Den Haag. Nee, maar dat is natuurlijk uw werk. Hè. We bereiden, maar natuurlijk ook af en toe even wat zo'n in eigen strooien van de chinstander. En dat is echt het leuke van uw werk. Hè. Dat je af en toe eens wat bedenken kan. En dan ga je, in dit geval pakt het dan heel goed uit. Maar er kan natuurlijk ook een chinstander wijzen die krijgt wat oorzaak dat wat wie verwachtingen. En dat probeer je natuurlijk altijd je team zo goed mogelijk op voor te bereiden. Maar er kan altijd natuurlijk dingen wijzen waar je toch krijgt tegen mij verrassen. Dan is het de kunst van het trainersvak dat je daar zo snel mogelijk weer op ingriepen. Als je de tegenstander binnen. En je hoopt er zo snel mogelijk van te profiteren. Als je degene binnen die krijgt iets oors doet. En dat je dan al vrij snel in het begin het verschil maakt kennen. Nou, we juist er 1-0 aankeurd, dus het verschil wie er nog net direct. Maar ik denk wel dat we na die 1-0 de wedstrijd goed controleren. Ja. Volgens Cambuur ik nog een beetje. Ja, ik volg Cambuur, JRV en ik volg je alles. Ja, Diemers weer waarom. En natuurlijk de Nigeriaanse sensatie. Daar is hij. Afolabi. Kist die jongen? Ik ken hem net. Nee, bij alle Dat hij nu zegt, dat was ook bij ons in beeld. Dat is zo bekend. Hij is toch kennismaker, maar de Ik ga tabloids? de wedstrijd doen, Cambuur Dordrecht of Dordrecht Cambuur. Ik had ook nog een groot gedeelte van JRV doen. Chinak. Dus afgelopen, ik denk zaterdag. Ja. Dus ik weet het wie zonder dat Cambuur daar in ieder geval tot 2 momenten de wedstrijd verleer. Ik denk de eerste weer een standaard situatie en het tweede weer een standaard situatie liggen op de andere kant. Ja. En ik denk dat Henk het heel mooi omschreven dat het gewoon even een stukje. Ja, ik weet niet wat het weer een stukje gebrek denk ik krijgt even net scherp genoeg. Hè. Dat had Henk zelf ook zo verwoorden. Dat is wel jammer dat je daar in ieder geval net minimaal een puntje bij had. Ja, maar nou is het ook, nou Jim daar zitten, Arne bij Liverpool. Is het dan Jim hebben beide natuurlijk een vrienden bij Cambuur. Is het dan van Cambuur makkelijker om spelers nou vanuit Liverpool naar jou te helpen? Daar ben ik net bij betrokken. Nee, maar misschien je bent wel de eerste contacten natuurlijk. Ja, maar dat is ik had er in ieder geval geen contact door, hoor. Dus dat zal net, misschien op een hoog niveau, maar in ieder geval net via mij. Dus ze woont toch een spitske Andor van Liverpool hier. Dus die op een list inderdaad van de jeugd van Liverpool. Dus de beloften, zeg maar. Maar wat ik begreep is dat net onwaarde meer. Oké. En Nies Kijk, hier is er nog een orde vraag. Ja, had ze al kennis maken hebben daar in Liverpool. Maar de tabloids, ben je hem al achterna zitten? Lezen de fotografen al in de bosjes om je hem op een foto te zetten? Dat denk ik net. Hè? Dat denk ik echt net. Nee. En ik denk dat we een dusdanig leven leiden dat we daar echt net trof verrast worden. Nee. Maar wat heeft al hier als jongen van Liverpool? Ik heb een paar dingen opzocht. Pierhead, het oude havengebied.
Ik ga bij de Docs West, natuurlijk in het centrum West. Ik ben Beatles standbeeld West. Ik ga met mijn familie verleden week rustig in de stad terugkeuren en lekker een hap kieten in de stad. Ik ben hier overigens net in de stad, hè, maar om de stad even te bezieken is prachtig mooi. Het is wel een beetje vergelijkbaar met Rotterdam. Hè. De cruiseschepen komen eraan. De zee is vlakbij. Als we hebben hier in Rotterdam de Maas voor doorleiden. Nou, de Mercy leidt in dat geval voor door omdat ik een skofje in een hotel zit. Nou, dus het is qua stad wel een beetje vergelijkbaar als mij Rotterdam. Ja, Ander en ik hou ooit de Magical Mystery Tour dienen. Dat is een onrader, Sipke. De Magical Mystery Tour. Die hak in mijn achterhal. Goed zo. Weet jij het wel? Dat is het goed naar het zin. Dankjewel, Sipke. Dat is even een lijn komen voor. Super. Ja. Oké. Doei. Hoi. Zullen we Sipke, nog een heel leuk tof. bedrijfsuitje wijzen? Een keer maar een sportactie even naar Liverpool. Mystery Tour? Ja, naar Liverpool. En de Mystery Tour pakken we dan helemaal uit. Maar kom je meer om... Met we die wedstrijd zitten, ja. die hebben alleen nog de Mystery Tour. Trouwens, dat we toch goed uitjes hebben. Vriend Wieke hier natuurlijk de quizvraag. Hoe die jeetje. Want de wie is jeetje? Wat wie het antwoord? Ik ben heel soort vragen hoe binnenkam. Nou, ik ben terug oren meestal een lokwenske, maar mijn 36e jeetje. Puur omdat meestal de 4 nights zitten mochten. Oh Dus- ja. Dus nee, ik ben 31 geworden. 31. Ja. En dan bestek voor Huizen. Feest. Ja, mooi. Dank u wel. Samen wij je nou. Ja, zeker. Dus er Ja, zullen dat in klopt kwart wel denk ik wat wel een Lietse Labrador komen. Nee. Dat nog net? Nee. Goed zo. Dan, de wie het wanneer mijn verhaal. Ja, Nog wel het ook hier? Goed dan heb ik geen idee. Vond idee? het net interessant zeker? Ja, ik vond het heel informatief, maar ik weet uiteindelijk niet meer waar het ook hier. Oké, gebeurt er nog wat bij Heerenveen, Sander? Normaal gesproken niet. Nee, ze hebben een verdediger nog gehaald dan. Nicolai Hopland van Aalesund uit Noorwegen. Hup, Hopland, hup. Hopland, hup. Ja, nou ja, dat is een 20-jarige jeugdinternational. Die speelt nu met zijn club in de eerste divisie. Dus ik verwacht niet dat dat meteen een directe versterking is. Maar hij wordt wel gezien als een jongen voor de toekomst. Dus, Maar ze woont toch eigenlijk meer in verdediging Ja, of zeker. maar meer ondervinding? dus dat is niet gelukt. Ze hebben heel veel, een beetje zoals het spitsverhaal bij Cambuur, heel veel afzeggingen gekregen. Heel veel strepen zelf ook doorgezet. Ja, en uiteindelijk kom je dan een paar dagen voor het sluiten van de window bij zo'n jongen uit die de tijd krijgt. Maar als er iets gebeurt met Bogniewicz of Kersten, is het nou denk ik niet een jongen van wie je meteen kan zeggen van nou, die gaat die rol probleemloos invullen. Dus het is wel erg smal in die laatste linie. Ja. Dan kan Denzel Hall nog altijd centraal. Eventueel, ja. En dan Hussein Ali. Hussein Ali daar Tweede lekker op rechtsback. Ja, zonder dat er geen interesse voor is. Hè? Dat snap Nou je ja, dan niet. hij mag. Nou ja, hoe zei Van Persie dat nou? Hij zei van, hij heeft hem het perspectief verteld dat hij weinig in Over principe gaat Hussein Ali, spelen. ja. Maar hij hoeft niet weg. Hij hoeft niet weg. Nee. Nee, hij mag best blijven. Dat komt een beetje op neer. Het is ook wel leuk. Voor op een training, olvertje, je maar toch vol gewoon een... Maar het is wel, als Keulen het wegvalt, dan haast op het linksback natuurlijk net zo volle. En Ja, die jongen van Ajax. Die Ja, maar die traint nou wel weer mooi. Maar eigenlijk, maar dat is toch wel opmerkelijk, Roelof? Want dat is eigenlijk precies hetzelfde als vorig jaar. Toen hier in de uitwedstrijd Excelsior voer Keulen het ook uit. En toen is een groot probleem. Moest Denzel Hall naar de rechtse kant. En toen kwam Oliver Brouwer, moest Verhuizen naar links. Ja, want hier is dit kijk door het listje van Cambuur, maar in die zin Heerenveen wit al, eigenlijk al een ier dat er een extra linksback komen had. En dan deze window slag het er dus wennen om een linksback te hellen. Ja, Nou die ja, jongen ze van hadden Ajax dus die dus. Milovanovic, die linksback van Ajax inderdaad. En ze hadden dus nou deze Hopland die er mogelijk eventueel... Maar het is ook een rechtsbenige speler, zag ik trouwens. Ja, en Milovanovic is meer een centrumverdediger die eventueel op linksback kan. Ja, Maar precies. ja, je constatering is terecht. Zowel linksback als een extra centrale verdediger, daar zijn ze niet in geslaagd. Terwijl ze eigenlijk al... Of nee, niet in geslaagd. Niet de bewezen kwaliteit, als je het zo bekijkt. Terwijl ze dat al heel lang wisten. Dus ja, dat is toch wel een kanttekening die je bij de transferperiode van Heerenveen kan plaatsen. Maar Ja. Ferry de Haan die zei inderdaad van... Nou ja, deze verdediger die willen we nog hellen. Nou, maar dat definitief voor de club, dat moet nog gebeuren. Maar door Zuid dan Hopland wordt dat. Maar dus zei Van Persie sneun te jong naar de wedstrijd... dat hij nog wel wat meer verwachtte. Had je het idee dat dat net meer gebeuren gaat dan? Nee. Misschien dat Van Persie erop hoopte. Ja. Misschien dat hij ook met ons zat te hoeren. Zou ook nog kunnen. Maar nou ja. Wacht even. Ja. Hey. Zit hij te ouwe hoeden met Ja. grote Zit Roelof Robert de Van Vries? Persie met Sander Vries en Roelof de Vries te ouwen? Ik sluit er niet uit. Nou ja, ze willen in de winterstop willen ze dan die Lindai, die middenvelder, willen ze halen van diezelfde club waar Floris Mand nu naartoe is gegaan. Dat is dus net- Smant die spelen en ze wonnen gelijk, hè? Ze dachten Ze van- gelijk van de laatste plak ook. Altijd gezegd. Excellet. Ja. Smant, Floris Smant, slot op de deur. Uitstekende 100%. speler. Veroorzaken wel Met een nog waarop, penalty die gaan we ook, nog maar- terugzien ooit. Dat je denkt, goh, heeft je toch nog wel een aardige carrière Ja, gemaakt? dat zou maar kunnen. Dan even naar Mark Diemers. Want Mark Diemers die het dus tekenen bij Cambuur. Dat is hartstikke mooi. En die het oude Vreed ziet hij nog gewoon op Cyprus. Ja. Het hij de wedstrijd jongen. Dat hoop ik net voor hem. Hij is hem roskrokken. Ja,
Ja, hij... Want dan is dit stadion. Ja, ik hier Is 4 uur in de auto. Ik hield varjocht om oorlogen bij Utrecht vast te staan. En naar die wedstrijd te gaan. Ja, ik ben wel schrokken. Van, Doek. ja, zelfs ik. Ja, dus Mark Diemers is een rotskrok. Ja, maar Doek is... maar ik ben meer die Maar schrokken. wij kennen Andor natuurlijk als een rustige, sympathieke, warme collega. Betrouwbare Die ook- Labrador. Nou, dan heb je het dan een Labrador. Maar hij wie in het verslag, jongen, in het radiocommentaar. Beskamsem. Je mat hem deeskam je, zei die Oeris. Oh ja, dat ging op zijn Rijnmond. Nou, nog ietsje in versnellingjes legen. Ja, maar dat wel. ja, het wie echt hopeloos. En vooral, en tuurlijk, het zijn containerbegrippen, maar dingen als beleving, passie, een voorbeeldje, Cambuur staat voor de rust met 2-0 achter. Het is blessuretijd. En helemaal de helte van Dordrecht keizer nog een ingooi. Dan denk je, nou ja, wist wel voor de rust die ontsluitingstreffer. Geert toch kijk wat oors. En dan is dan Ottersen en die gaat heel rustig naar die bal daar. En die pakt die bal. En dan denk ik, ja, maar dat soort dingen, wist wel de pure wil om te winnen, dat gif, dat zei Van Mullenbeek naar Orin, dat zie je er net in. Ja, dat vind ik onbegrijpelijk. Hier omdat Cambuur de Oren wedstrijd al verlen hier. En in die zin de druk er wel enigszins op stier. Ja, echt, beskamsem vond ik het. Vooral de eerste helte. Zullen we even jaren wat Henk de Jong ervan Ja, zei? die Praat net ik zo eens goed- positief. Goed net daar? Ja, wie net zo Even jaren positief. wat Henk de Jong ervan zei. Ja, mooi. Ja? Oké. Wij doen zulke onnozele dingen, dus ik krijg best maar Lietse Benford. Ja, dat vind ik echt onvoorstelbaar. Met een rode kaart die we pakken, hij een zou praten, dan is die jongen weer 3-4 wedstrijden kwijt. Daar habbelt ze nodig centraal, dus dat neem ik hem zeer kwalijk. De ben voor jou wedstrijd in onderwijs. Je hebt een zegtjende. Bist er kalm onder of maak is die wel zwaar? Nee, maar ik maak je met de hele titel zwarren. Omdat ik al tijden zei dat ik net weet waar wij eindigen kennen met deze ploeg. Ik zou het al een aantal weken al. En terwijl we echt fantastisch best doen, hartstikke goed. Maar ik zou een aantal weken dingen dat ik denk, ja, oké, even wachten met al die dingen erop. Hij tempert de verwachtingen, Andor. Nou, dat doet hij al een heel skoft. Want hij het nog altijd net verneerd hem uitsprutsen door een doelstelling. Want hij wil hij mij wachtje. Maar dit zal een van de redenen wezen dat Ja, hij... Cambuur is nou de minst scorende ploeg van de KKD. 1 doelpunt. Het Ja. doelpunt is Makkertrog, Milan Smit, die er nou net meer is. Nee, precies. Nee. Nou denk ik dat een Michael de Leeuw echt wel zijn doelpuntjes mij pikken kan. Dat zal ik Jilde van Remco Balk, Bigeleaks, Van der Water mocht die bleeuwen. Mark Diemers is natuurlijk ook met zijn standaard situaties echt wel goed voor een aantal doelpunten. Ja, maar dit keer Mark Diemers toch net in zijn eentje oplossen? Nee, die kan het ook net niet oplossen. Dus ik Dan denk gaan we nu het hele seizoen weer het narratief vertellen dat het aan de spelers alleen ligt? Want ja, we noemen Goeie vraag. hier passie, beleving, gif. Dat zijn dan van die begrippen. Maar hoe zit het met het plan? Zie jij wel een plan? nou ja, net altijd. Laat ik het zo zeggen. Ik heb de eerste wedstrijd van het seizoen vanwege het scootjesiel net zien. Of in een samenvatting. Dus in die zin kan ik daar nou nog net echt een goed oordeel over uitspreken. Maar tuurlijk, het feit dat die passie, dat die gif, dat die beleving er net in zit, dat begint bij een technische staf die het inderdaad een plan maakt. En Het gaat die dus de om spelers voetbal. dus net... Ja, oké. Maar kun je nou al de schuld lezen bij de technische staf? Ja, nu al. Ja, inderdaad. goed Kijk. jongens. We zitten nog... Het is de laatste dag van de transferperiode. Je weet de nood dus eigenlijk pas hoe je selectie eruit ziet. Het is toch al een hele lange periode al gaande. Dezelfde tendens. Ja, dat is toch al een eigenlijk al het tweede seizoenshelft in de Eredivisie. Nou, dan ben je haast dik orolier onderwijs. Is het een neergaande lijn. Ja. Er zit er weinig idee in, weinig beleving, net goed een plan, ruzies. Ja, volgens mij mag het een keer ophouden wat dat betreft. En mij Maar op wat een doet van oren- mij ophoren? Gewoon mijn oren trainer. Nou, ik zie net per definitie dat je foto oerstappen maakt naar een orentrainer. Maar dat er wat verhoord maakt, ja. En dat zou misschien dan ik een orentrainer wijze kinderen. Ja, maar als we nou gewoon heel sec kijken naar de resultaten in de competitie. Gewoon, laten we het kalenderjaar 2024 eens bijpakken. Ik heb even opgezocht. 4 wedstrijden gewonnen, 4 gelijk, 14 verloren. Nou ja, dat zijn cijfers waarmee als Henk de Jong trainer was geweest in de Eredivisie, was er al gezeik geweest. En nu sta je in de Eerste Divisie te voetballen. Ja, maar je hebt- verneemt eigenlijk wel dat de druk van supporters... Ja, maar dat is toch het niet meer dan neemt. logisch? En dat is Ik inderdaad bedoel, logisch, maar volgens mij zulke zeg ik hier resultaten. niks raars, toch? Ik vind oprecht, ik had toevallig onlangs zat ik met 2 vrienden op het terras en die vroegen ook van, vind je dat Henk de Jong een standbeeld verdient bij Cambuur? Ja, dat vind ik wel op termijn, want hij heeft die club echt op de kaart gezet. Maar vind ik dat er nu ook kritisch naar zijn functioneren gekeken moet worden? Ja, dat vind ik ook zeker. Om de resultaten simpelweg
simpelweg die ik nu opnoem. En ook het feit dat er geen spelers beter worden. Het feit dat er van een plan in mijn ogen onvoldoende sprake is. Je noemde net een paar spelers op. Milan Smit is naar de Eredivisie gegaan. Yannick van Os, ik weet het, hij was niet slecht, naar de Eredivisie gegaan. Daniel van Kaam, basisspeler Heracles. Ulrikes, hoogste niveau Griekenland. Sekou Sil heeft de stap omhoog gemaakt naar ADO Den Haag. Ja, we moeten ook niet doen alsof die selectie van vorig jaar een soort veredeld B-team was, toch? Nee, nou ja, dat vind ik misschien wel het meest irritante van het verhaal rondom Cambuur nou. Dat gecreëerd wordt of trok gewoon supporters op X of wat voor media dan ik wil een beetje del zetten wordt nou is dat de ploeg min is. Maar is dat kwalitatief echt zo? Ik denk dat ze nou best wel een goed elftal hebben. Nou, maar team is erbij en natuurlijk een die spits. Sanders uit wie ik net een Vredelt, hoe noem je het ook weer? Bierteam. Maar ik vind nou die Casas, die Spanjaard. Die vind ik wel heel slecht trouwens hoor. Maar... Vind je die heel slecht? Ik vind dat kun je nou nog net echt te oordelen. Die jongen die het wel ik vind het wel heel moeilijk om nou echt een complete oordeel te doen. Maar het is toch net heel min. Ik bedoel, als je een voorval hebt met Balk, De Leeuw, Smit of Van der Water, maar daarachter Saverde de Jong, die toch ik wel aardig die was een jaar geleden was hij nog gewoon international van Jong Oranje. Jong Oranje, ja. Dus ja, ik denk toch ook dat we gewoon kunnen vaststellen, objectief, dat er niemand beter wordt, toch? Of zeg ik nu zo raar? Nou ja, Milan Smit misschien, want die heeft dus Wolfvaar een behoorlijk bedrag verkocht nou in de Eredivisie. Die kwam echt binnen als een soort van jeugdspeler. Ja, oké, maar die scoorde ook onder Ulte. Toen die er nog zat. Zeker, toch? Zeker. Maar hoe sta jij erin dan met die serie die ik opnoem? 4 gelijke spelen, 4 overwinningen, 14 dramatisch. nederlagen. Daar hoeven we net heel ingewikkeld toe te doen. Nee, dat is echt een dramatische serie. Ja, maar ik vind wel, want het Henk, vooral, want we hebben het nou echt specifiek over Henk de Jong, moest die vrouw werken met spelers die het alweer helle waren, toch George Ulte. Hij had nou echt de gelegenheid om zijn eigen team te creëren. En hij weet natuurlijk zelf ook donders goed. Als hij de eerste 10 wedstrijden net goed presteert, dan laat hij er gewoon uit. Ja, nee, maar dat lijkt me toch ook dat is ook logisch. Cambuur heeft een van de grootste stadions. Volgens mij zijn er maar 10 clubs in Nederland die een groter stadion hebben dan Cambuur. Nou, dan is het toch logisch dat je toch ook gewoon het functioneren van een trainer, als het al zo lang slecht gaat, kritisch onder de loep neemt. Zeker, en dat is ik meer als Triocht en dat weet Henk ik wel. En ik denk dat het voor hem nou noodzaak is om zo gauw als mogelijk nooit te presteren. Maar nooit hij alle spelers heeft. Dus mij deze jongen met die niet uitspreekbare achternaam. Afolabi en Mark Diemers. Want dan heb je gewoon wel echt een kwaliteitsinjectie te pakken. En nou moet je het gewoon echt zien laten. Ja, die kwaliteitsinjectie die komt wel op een plak waarvan je denken, is dat wel het hutsnedig. Want dat je de selectie van Cambuur besjoggen, leidt het probleem natuurlijk achterin. De beide backs. Dat ben ik wel met jou eens. Die zijn niet goed genoeg. Paul, die wie Flinier, de tweede linksback. Dan liet ze de eerste linksback, Sekou Silla, liet ze gaan. Die krijgt geen nieuw contract. En vervolgens maak je het met Paul en Bram Marsman, die nog uit de beloften komt. In heel 2024 is net een trainer die het zo vaak zijn linksback wisselt. Nee. Onder de rechterkant, Stoele Ottersen kwam binnen een beloftevol. Maar om eerlijk te wezen, ik vind het een aardige wingback om het samen te zeggen. Maar een goede verdediger vind ik hem net. Centraal Nieling, had wel de potentie om een goede verdediger te wezen. Maar intelligent oliedom. Nou ja, wat die Aron de Vreed doet. Hij dupeert het zijn ploeg. Ik zie het, kijk de scan dat de schorsing is bekend binnen. Brian Nieling is eveneens voor 3 wedstrijden uitgesloten. Ernstig gemeen spel. Zat eraan te komen. Maar en wat het Cambuur achter de hand zijn inderdaad Casas van Mullum, een middenvelder die dan in het centrum van de verdediging speelt. Maar het Anthony Jonker. Ja, nee, maar ik zeg ook niet dat alles dat je met deze selectie voor Europees voetbal zou moeten kunnen gaan als je in de Eredivisie zou spelen. Maar volgend jaar 13e, dat vind ik wel dat je dan het minimale en eigenlijk eronder nog uit de mogelijkheden hebt. Maar hebben toch een uitsprutsen minimaal deelname play-offs voor top 5. En daar irriteert Henk hem gewoon. Dat verneem je alles. Dat verneem je als je hem je vreeg dat zou uitsprutsen is. Maar ja, dat is natuurlijk ook een stukje verwachtingsmanagement. Want als Lamboy zet top 5, dan wordt Henk de Jong los die mid laten lijn. Henk de Jong die zal hem nou de komende dagen uitspreken hoe de doelstelling, want de transferperiode is voorbij. Maar natuurlijk, die zal ik wil zeggen dat Cambuur de play-offs helemaal had. En dat lijkt het mij net meer als logisch. Maar kan het ook gewoon dat Henk de Jong, want hij had vroeger, een paar jaar geleden, had hij altijd wel een soort van touch of magic, weet je wel. Een soort toverstaf, het motiveren van. Ook als je die beelden, die documentaires van ESPN zag, dan had je altijd wel zoiets van, wauw man, ik geloof hier ook echt in als kijker. Ja, als die mooi, jongen. Ja, nou ja, daar word je op een gegeven moment wel een beetje moe van, denk ik, als speler. Maar dat hij dat gewoon, dat hij dat kwijt is geraakt. En dat het gewoon niet meer werkt. Het zou toch kunnen? Dat zou kunnen. Dat denk ik niet per se. Alleen
ik vind het nou nog te betiert, jongens. Maar we dan nog over Sander van der Heijden. Hè? Want volgens mij vindt hij het zelf bloedirritant als Sander dat technische brein altijd Sander van der Heijden wie. En ik wilde net zeggen dat die jongen geen verstand van voetbal had. Maar ja, die mist hij natuurlijk wel. En sinds Sander er net meer bij is, kun je weer concluderen. Dat is gewoon een feit dat Henk minder presteert als hij in Overton dan daarvoor. Dus, maar die twee hebben natuurlijk nog heel vaak contact. En Sander gaat direct wel eens aan tafel zijn. Ja, het is privé over de kinderen. Nee, bullshit. Ze lullen natuurlijk echt een heel soort voetbal. En in die zin het Sander echt nog wel invloed. Ja, maar goed, de druk zit er toch goed op, moet ik ook wel zeggen van... Daar irriteer ik me ook wel aan dat Henk de Jong wordt neergezet... nu door sommigen dan als een soort tactisch onbenul. Want daarmee vind ik echt dat je hem ook tekort doet. Ja, natuurlijk. Want je komt niet zomaar in de Eredivisie terecht... als je alleen maar mooie mansjes en ik vind het een beetje makkelijk aan de ene kant... om gewoon de laatste jaren altijd met z'n allen achter Henk de Jong erin... als de nieuwe Messias en dan verlies je 3 keer. Of nou ja, daar krijgt een rietje op neer. Het hele, en dan ken je er helemaal geen hout meer van... dan is het een grote clown. Ja, maar dat is toch de voetbal... Dat is het opportunisme van de voetbal. Maar Henk de Jong is toch in dit programma toch ook de koning van Leeuwarden genoemd? Ja, toch? Ja, zeker. Dus, maar ik omdat hij 3 keer kampioen geworden is. Of 3 keer oké. Maar ja, nou ja, je hebt het scootjeshielen gevolgd. Maar dan zegt Hans Nijland op de wind van gisteren kun je vandaag niet zeilen. En dat is ook mooi, weer waar. Het gaat erom nu. Ja. Zo is het. En dat het nou net goed gaat en dat ze nou verliezen. Stel je voor, ze verliezen van Jong Ajax. Thuis. Dan hebben ze geluk dat ze die manje daarna alweer matten. Want dat het 2 wedstrijden in een weekend is. Dus dat er... net een soort tier tussen zit. Om iets enigszins op vast te houden. Even heel kwijt, jongens, want we willen haast onder de eind. Hoe het... Dat wist ook, want ook heeft vroeger bij hem in de zandbak. Mark Diemers, hoe heeft hij het nou eigenlijk opgelost met zijn club? Larnaca. Want hij zou nog salaris krijgen, het zie je maand. Nou ja, het contract is ontboen en hij had flink wat wet bij de wien, dwa matten. Hij had er wel wat geld maar kregen. Hij had wel wat mij kregen, denk ik. Maar dat zal net zo volle wijs als dat hij de bleun wie. Maar hier de bleun, dan wie het waarschijnlijk spelletje wegpesten was. Dat hij net met mij dan mocht maar de dat partijen sa. En Olvertje in Olven en hij is die aan de kant. Precies. Dus hij had letterlijk aaien voor zijn keersen en is uiteindelijk mij vanwege de gezinssituatie waarom kwam in Ljouwert. Maar wel, 2 jaar tekenen. Maar ja, hij had ambities. Dus mocht Cambuur net promoveren, dan zou hij eventueel wel voor het kennen. Ja, Mark Diemers, de koning van Ljouwert. Nee, nog niet. Het zou ik wel wat dat ze Diemers betalen kunnen. Nou ja, Leon Bergsma hier een goed salaris en die ben ze kwijt trekken. En zijn natuurlijk. Hij doet voor dat salaris heb ik begrepen. €150.000. Leon Bergsma, krassen doorheen. Daar hebben we Mark Diemers, €150.000. Denk je dat? Ja. Dan Van der Water, gaat hij nog weg? Dat is ook wel een bijzonder verhaal, begreep ik. Van der Water, die koen naar RKC Waalwijk. Die is daar onbeen toch Lamboy, die natuurlijk contacten had. Waarop RKC zei, wij willen naar Sjen. Die ga je in Peteerhoorn, ik mij Van der Water en zien zaken wanneer maar. Alleen nog toen kwam die waarom bij Cambuur en de Cambuur vond het bot net heel genoeg. Dus, want het gaat hem ver hier. Of op ontbinden bij Cambuur en dan teken je voor in je seizoen bij RKC. Ik hoorde trouwens, na die wedstrijd tegen Dordrecht was hij zo boos dat hij een klap tegen de deur had gegeven waardoor zijn schouder uit de kom was. Ja, serieus. Ja. Is dit een primeur? Dit is een primeur, hè? Nou ja, als je dit onder de primeurs gaat, dan is het een primeur. Maar ja, dat geeft toch ook wel aan met die rode kaart van die Nieling. En deze anekdote die ik dan nu, of deze primeur natuurlijk, die ik nu vertel. Ja, zit niet lekker. Nee. En zit niet lekker. En is ook niet het intelligentie spat er niet vanaf. Nee. Dan maar nog even daarom in die zin snap ik Cambuur en moet je gewoon je verlies nemen, moet je hem geen litten, punt. Dan je hebt bij Balk, je hebt Pauwels, je hebt wie Bekooister, Joram van der Veen. Tuurlijk ben al je volle minder, maar je moet gewoon Van der Water je verlies nemen en hem geen litten. Goed. Lijst is van Sander. Bloot Andries Noppen nog? Of gaat hij toch nog voort? Blijft. Hij blijft. Definitief. Gebeurt niks meer bij Heerenveen? Normaal gesproken niet. Hup, Hopland, hup. Wie echt de lijsten? Ja. Wie echt de allerlijsten. Goed zo. Nou, dan ben we er aan tijd, jongens. De overdenkingen. Waar gaat die het meer? Want of heeft er nog heel wat dringend? Nou ja, we zitten haast op een uur. Er zijn nog genoeg dringende dingen. En dan mag het bewaren voor na je week. Want dan zit Lars Lamboy aan deze tafel. We zitten alweer op een uur. Dan houdt het op. 1 dingetje dan. Het belangrijkste. Nou, ik ben wel benieuwd naar hoe Sander naar die hele zaak noppert shirt. Nou ja, ik had de vorige week had ik er een verhaal over in de krant. Belicht vanuit alle perspectieven. Ik vind het wel gewaagd van Persie. Omdat het gros van het Heerenveen-publiek wil liefst Andries Noppert onder de lat. Ik denk dat Noppert
gewoon wel een betere keeper is. Betere ballen stoppen dan Mickey van der Hart. Ja, we hebben nu een trainer en die zegt gewoon van... ja, ik vind dit en dit en dit van keepers. Ik maak die keuze en daar sta ik voor. Nou ja, bij Heerenveen hebben we heel lang een trainer gewild... waarvan je zegt van nou, lef, durven, naar voren. Je mag best eens een keer op je bek gaan, maar dan wel op onze manier. Nou ja, nu heb je die trainer. Je zag het weer, hè? Dat keepertje op een gegeven moment bijna bij de middenlijn stond. Mee te voetballen in dit rondootje. Ja, maar misschien krijgt Van der Hart er ook wel extra zelfvertrouwen van. Want hij pakte die ene bal. Die dat deed hij goed. Uitstekende redding. Maar AZ uit, Noppert op een goal? Ik denk dat Van der Hart gewoon blijft staan. Want die heeft ook gewoon dat verdiend op basis van de laatste wedstrijden. Ja, hij doet het toch helemaal net raar. Dat vind ik het wel opvallend als ze me dan naar Vregers van Persie... dat hij dan net gewoon zou Van Hart spelen. Dat zou dat dacht ik wel zitten kunnen. Waarom zou hij dat dan toch een beetje in nevelen... Hullen. Willen blijven hullen? Ja, dat weet ik eerlijk gezegd niet. Nee, dat snap ik. Goed jongens, zaak om dat te onderzoeken. Ja. Zo is dat. Staat in het krantje. We beginnen naar de overdenkingen. En de eerste is van Roelof. Daar komt hij, Roelof. Let op. Levi Smans of Dennis Bergkamp? Nee, deze kan ik niet. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Ja. Na Maradona de beste voetballer die ik ooit gezien heb. Oké, prima. Dan Sander. Van Wonderen of Van Persie? Van Persie nu. Van Persie. En de laatste is van Andor. Deze fles wien. Is hij nou voor mij? Of is hij echt voor Lars Lamboy? Lars Lamboy. Lars Lamboy. Dankjewel jongens dat je hem er weer... Dank je virus op deze hele drokke dag. Toch? De deadline van de transferperiode. Voor mij wel mee hoor. Viel mooi? Ja, het voelt mooi. Ja, hij zou toch gewoon... er gebeurt niks meer. Oh nee, er gebeurt helemaal niks meer. Dus het is helemaal niet druk. Nee, het is een hele relaxe dag, Alex. ATV-dag. ATV-dagje. Nogmaals, dank dat je er weer is. Na je weekend dan ben je er weer. En waar zit je dan aan tafel? Daar is je dan echt. Lars Lamboy. Tenminste, eerst zien als dan hij de geloven. telefoon opneemt. Waar wit ont dan? Ont na je weekend. Dag.